En het gaat goed met de Friese hoen. Met name dus daarbij is populair. In Nederland zijn er 2400 geregistreerd. Ook in Scandinavië en Amerika wint is daarbij terrein. Je kan er alles mee doen. Hij is ontzettend lief voor kinderen. Hij is in huis vrolijk, vriendelijk, houdt ervan om actief te zijn. En je kan er mee spelen, mee zwemmen, je kan er allerlei activiteiten mee ondernemen. Dus het is gewoon helemaal een tophond. De wetterhoen en dus daarbij hadden wortels in Friesland. Ze wienen in het verliezen net voor te tanken bij workerijen en nog gilt niet binnen boeren er wie is mij. Ze werden gebruikt om het huis te bewaken of de boerderij te bewaken. Ze waren in huis als gezelschaphond. Ze werden gebruikt om de mollen en de ratten te verjagen. Dus ja, het was eigenlijk een allemans hondje. En misschien heeft het er ook wel mee te maken dat in Friesland de mensen niet zoveel geld hadden. Dus dan kon je een hond hebben die voor alles inzetbaar was. Eigenaars en fokkers komen naar Ljouwert om haar hoen keuren te litten en op ziek te keren naar een goede reu. Want dat is wichtig om het ras zuiver en in stand te houden. En het niveau is hoog. Het is natuurlijk ook wel heel bijzonder. Het is een Europese tentoonstelling. Dus de mensen komen van heel de wereld. Niet alleen van Europa, maar van heel de wereld. En dat doe je niet als je een hond hebt die er wel aardig uitziet. Als jij echt een kampioen hebt, dan wil je hem laten zien. En dan reis je zo'n end en dan maak je al die kosten. Dus het niveau is gewoon hoger als bij een normale tentoonstelling. Er wordt hard werken om een goede beoordeling van de karmasters te krijgen. Daarnaast is de show een plak om weer eens bij te praten en kruts te vertellen over de hoen dat je vereerd op worden binnen. Dus daarbij Biko. Biko was een vrijheidsstrijder in Zuid-Afrika. Daar heb ik het naar vernoemd. Biko streed tussen zwart en wit en voor vrijheid. En ik vind dat deze hond, als hij losloopt, dat hij vrijheid moet hebben. En lekker vrij moet kunnen lopen. En ja, het is een scheet van een beest. En ik denk dat Biko dat ook was als vrijheidsstrijder. Dank u wel allemaal.